Welkom, Crave mensen. Dit is de eerste week van juli. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positieve alignment of energies. De quartal readings zijn uit. Ik ga even kijken. De quartal readings is voor juli, augustus en september. Niet vergeten om te delen deze video's. En laat een boodschap achter om te zien als de energie in deze week heb je effect op jou. Nou, als we gaan even kijken deze week, is echt de eerste week. En het is een week van is rubble. Is heel veel issues en situaties worden opgelost. De energie wordt direct in de omgekeer is dat sommige van jullie have legal issue. And whatever the legal issue is, it is niet goed uitkomen voor jullie kreefmensen. Sommige van jullie kreefmensen komen achter dat je had een heel grote vijand. Dus is een vrouw. Oké, en deze vrouw, whatever the issue en de situatie is zoiets als deze vrouw, de vijandschap tussen u en deze vrouw is nou boven water gekomen. En je weet wie je vijand is of was. Jullie vrouw met kinderen. Ik zie dat je scheiding is over. En je probeert liefde aan je kinderen te geven. En probeer je leven op te pikken. En dit is veel beter dan je zit daar stok in. Ik zie dat je probeert de beste van je kinderen binnen te krijgen. En dit is goed. Verdriet komt op. Sommige van jullie willen een nieuwe start. Maar deze nieuwe start komt niet op. Verdriet over deze. Sommige van jullie krijgen een bericht waar je zoekt innerlijke kracht om deze bericht, de informatie in deze bericht op dinsdag. Je zoekt innerlijke kracht om daar mee te gaan leven. Sommige van jullie willen een nieuwe start en een reunite met je vriendinnetje. Het is niet de tijd, niet in deze week. Ik zie dat je wil open up en je wil connectie. Je wil de weken van connectie open tussen u en een vriendinnetje. Maar nu is niet de tijd, oké? Misschien later in de maand, maar nu niet. De waarheid komt uit over jullie zakenman en heel veel geld. Heel veel geld. Dus whatever de waarheid is, de informatie komt uit over jullie zakenman en over heel veel geld. Ik zie sommige van jullie wel je partnerschap even extended of je maakt je zorgen over je partnerschap. Sommige van jullie zakenman hebben best wel issues that was created in the verleden. En je vraagt jezelf, hoe zit het met je partnerschap? Je wil een reunite met je partner, een zakelijke partner dat is, maar je weet niet hoe dat gaat komen voor jullie. De energie van de team van Pentacles, La Donna. Sommige van jullie komen achter dat een dame op de werkvloer heeft heel veel geld onderschept en heel veel geld gestolen of fraudeerd. Heel veel geld. En daar kom je ook te weten. Een nieuwe start wil sommige van jullie met liefde. Het gaat niet lukken. Maar een nieuwe start voor je kind. Het gaat best wel lukken. Dus ik zie dat heel veel van jullie wil een nieuwe start met de liefde. Jullie wil de ex terug. Maar ik zie dat het gaat niet gebeuren in deze week. Misschien later pas in de maand. Maar in deze week, het is geen goede tijd. Hier om de deur te openen naar communicatie. Ik zie een legal issues aan de gang, een rechtszaak is aan de gang. De mensen zitten alles om te bekijken. En sommige van jullie hebben heel frauduleuze situatie opgezet. En een criminal offense tekenen en andere persoon. En ik zie dat het wordt onderzocht bij mensen ogen open. Ik zie informatie komt en sommige van jullie komen achter dat een onderzoek bij je partner, dat is een stiermaak of steenbok. Deze man, een touwmoment komt voor deze man.
informatie komt uit over deze man dat je was niet van op de hoogte. Dan ik zie dat sommige van jullie zakenman willen een nieuwe start met de liefde. Maar ja, sommige van jullie gingen scheiden en nu realiseer je dat je mist je familie en je vrouw. En je zit na te denken als je wil even terug naar ze, omdat daar was waar je fijn je innerlijke kracht bij je vrouw en je kinderen. Nou, ik zie een onderzoek is aan het gaan over een jong stiermaker of steenbokman. En ze komen achter wat deze deceptiveness, wat deze man heeft gedaan. Ik zie een tower moment komt over deze man. Deze man is een maag. En een huge tower moment komt op voor deze maag. Ik zie een genezing tussen u en een stiermaker en steenbokken. Ik zie een nieuwe start voor je kinderen. Als er was some issue, je kind of je kinderen voel je niet lekker. Ik zie onverwacht, ze komt hier goed uit. Dus een genezing komt in de weekend. This is zeer positive alignment of energy met de genezing in de weekend. Dan zien wij een tower moment voor een stiermaker of steenbok man. Ze komen achter de deceptiveness van deze man en wat deze man heeft gedaan. En ze brengen een eind naar deze deceptive spelletje dat deze man heeft gecreëerd. Een nieuwe start komt op voor een kind. Een beoordeling komt uit voor een kind, een baby. Iemand tussen 0 en 18. Een nieuwe start of een beoordeling komt uit. Misschien de kind was ziek of zo. En ze komen achter precies wat is wat hanteert deze kind. De energie van, ik zie dat sommige van jullie zitten spieken aan een stiermaker, een steenbok person. En ik zie een tower moment komen voor jou. Dus die heeft achtergekomen dat je zit aan de person telefoon of computer en zo. Je wordt gepakt. Je wordt, het is strafbaar wat jullie zitten om te doen. En je wordt gepakt daarvoor. Die komt achter de deceptiveness what was created. And the deceptiveness that was created. Mensen komen daarachter. Sommige van jullie, some deceptiveness teken u wat was gedaan, komt een beetje boven water. En dit is best wel goed. Dus however this is en gespeeld voor jullie. Ik zie heel veel informatie boven water komen. Whatever the deceptive spelletje that there was. Informatie komt boven water. Dames en heren, het is goed om, als je gaat iets doen voor iemand, het is over service. Niet denken, wat krijg ik hiervan? Het is over service. Ik ga het even zeggen namaste. Ik ga even kijken naar de kotal lezen. Namaste.